Hi, welkom bij Ben's BBQ en natuurlijk leuk dat je kijkt. Vandaag gaan we een koepin bereiden. En misschien zul je zeggen, wat is dat? Dat is dit gedeelte. Koepin is de Braziliaanse naam voor dit stukje vlees. Afkomstig van een zeeboe. En de zeeboe staat misschien beter bekend als de bultrund. Vlak achter de nek zit een bult en daar is dit uit afkomstig. Maar dit is een halve. Zoals je kan zien, er zit een hoop vet in. Hij is goed gemarmerd. Dat is natuurlijk lekker voor de smaak en natuurlijk voor de sappigheid van dit stukje vlees. En het schijnt echt een specialiteit te zijn. Dus wil je nou weten hoe ik dit ga bereiden op de barbecue? Blijf dan kijken. In Nederland is dit erg onbekend. En dat maakt het zo speciaal. En zoals ik al zei, kun je goed dat vet zien. Een goede marmering. Er zit wat dikke pompenvet aan. Ja, ga ik toch een beetje eraf snijden. Aan de andere kant zit er ook nog eentje. Kijk, voor de rest laat het allemaal zitten. Ik heb me laten vertellen dat het erg lekker is met gerookt paprikapoeder, wat takjes rozemarijn. Natuurlijk gebruik ik wat rookzout, dat lijkt me ook erg lekker. Ik prik er wat gaten in. In die gaten kan ik moeilijk takjes rozemarijn doen. Als eerste doen we wat gerookt paprikapoeder erop. Verder gaat er wat rookzout bij. En als ik wat rozemarijn in heb gedaan, mijn paprika zit er natuurlijk op, mijn rookzout zit erop, laat het even intrekken. En dan gaan we daar de barbecue volvormen naar zo'n 110 graden. En natuurlijk zul je begrijpen dat ik ook erg benieuwd ben hoe dit speciale stukje, die specialiteit uit Brazilië, gaat smaken. Dus blijf kijken. En als mijn barbecue de juiste temperatuur van 110 graden heeft bereikt, kan mijn Braziliaanse koepin erop. Dan plaatsen we de kernthermometer en we gaan hem naar 63 graden. En natuurlijk doen we de deksel dicht. Inmiddels zijn we 2,5 uur verder en ik ben nieuwsgierig hoe het met onze koepin is. We gaan eens even kijken. Nou, ik moet zeggen, het gaat er best wel prima uitzien. Mooie kleur, rozemarijntjes, lekker voor de smaak, heerlijk. We hebben een temperatuur van 56 graden bereikt. Dus we moeten nog een paar graadjes naar de 63. Dus ik zou zeggen, blijf kijken. Als ik een kern bereikt heb van 63 graden, is mijn stuk vlees klaar. Ik moet zeggen, het ruikt fantastisch en het ziet er fantastisch uit. Nu ga ik hem laten rusten, een half uurtje in de aliefolie en dan kunnen we hem aansnijden. Ik kan bijna niet wachten. Ik ben zo nieuwsgierig hoe dit gaat smaken. Blijf kijken. En dan, het moment van de waarheid. We gaan de koepin, het Braziliaanse bult van de zeeboe, gaan we aansnijden. Natuurlijk gaan we eerst uitpakken. Ik ben zo benieuwd hoe dit gaat smaken. Kijk hoe het eruit ziet.
stukje eraf. Dat is bijzonder. Ik moet zeggen, het is sappig, het heeft heel veel smaak. En ik denk dat je hier je vrienden en familie op een barbecue best mee kan verrassen. Weet je al, wil jij een stukje proeven? En vertel me wat je ervan vindt. Je zegt niks. Bedankt voor het kijken. Als je het leuk vond, geef dan een duimpje en abonneer je gratis op mijn YouTube kanaal. Verder zou ik zeggen, kijk ook eens op mijn YouTube kanaal voor meer leuke ideeën en recepten. En natuurlijk vond ik het erg leuk om dit weer te doen. Ik zou zeggen, tot de volgende keer. En tot Ben's BBQ.